allemaal. Volgens mij is mijn rechter oksel een beetje zenuwachtig. Hebben jullie het ook wel eens dat je aan het vliegen bent, 's avonds laat, recht vooruit, en dat je opeens iemand tegenkomt, die pakt je bij je linker of je rechterpols en die trekt je naar rechts of naar links? Enfin, gisteren was zo'n avond. Reeds tierend en dierend, vaak razend en dwazend, blazen we over de daken als twee maffiabazen in Aziatische situaties. Infernal Affairs, Old Boy, Itchy the Killer, maar analogisch te ver. Geen sadomasochisme, masochisme op zijn hoogst. Tierend, dierend, razend, dwazend over de daken van Oost. Als Sinterklaas op zijn paard, maar analogisch te ver. Geen witte baarden, tafellakens, wel sneeuw her en der. Megalomagisch en elektrisch. Electric Kool-Aid Acid Test. Tierend, dierend, razend, dwazend over de daken van West. Megalomachtig en krachtig. Krachtens Dean uit On the Road. Tierend, dierend, razend, dwazend over de daken van Oost. En daar gingen we. Hij was kaal, had een bril. Ik ben niet kaal, ik heb wel een bril. Hij zei, en ik citeer, ik trek je mee de bassen in. Niet als een verkrachter, nee, dat staat mij niet goed. Ik ben eigenlijk best wel oké. Ik heb het over tochten in je brein, in je kop. Kilo's bossen toch, zoals ik zei, zou je liever dat ik stop? Luister naar mijn gek, ga mee, mee op reis. Niet naar de sterren of de hemel, ook niet naar Parijs. Dat zijn andere episoden, epilogen inbegrepen. Andere groene boekjes in het rood uitgegeven. Vanavond trekken we langs lange dunne dennenbomen en presenteer ik je, lieve mensen, het epistemologisch dromen. Lucide zeker weten, mason jars niet vergeten voor de picknick van je leven in het bos van je geweten. Ik zeg geweten, maar vergeet te melden dat je moet vergeten om aan het woord geweten zware dingen af te meten. Dit is geen oordeel dat ik vuil, lieve mensen, bonken cel, wie ik ben, niet of wel, wezel, ezel, wat de hel. Met mezelf in de knel, door de vragen die ik stel, zeg ik antwoorden, vaarwel. Het is tijd voor reflectie, tijd voor ontginning, tijd voor imperfectie en voor zotte verzinning. Verzinning dat wil zeggen in gemeten regels zetten wat je op je tong op leggen, maakt niet uit of je het vies vindt of lekker. Wat je dacht niet te bestaan, kromme pink, rechte banaan, mensen die komen en nooit gaan, zoals dood geworden helden, pak. Joplin, Simone en Jordaan. Monk Morrison, de man op de maan. Achter een piano, zwevend op een kussen. Pas maar op, Janice glipt er zo van tussen. Terug naar de aarde als een tijdreizende vos. Kauwend op een blauwe vlinder midden in het bos. En Einstein in de bomen als een naald aan een tak. Wachtend op het antwoord, zal ik zweven, zal ik zak. Zal ik zijn, zal ik niet zijn, omdat ik denk. Fluiten andere naaltjes. Zal ik zijn omdat ik zwenk en de bomen zijn de samurai, de ninjas en de ronin. Zitten vast in hun wijsheid net als hun gouden koning. Maar net zo versteend hun kunst en hun kunnen. De marteling van moren, de moord op de hunnen. Oh, de minachting van dichters voor wat woorden toch kunnen. Sun Tzu. Dreiging wordt gevormd door dirndeldragende beren. Klauwen uitgespreid als een bedje van veren. Snoezig natte neusjes en een vraagstuk op een bord. Wat als alle dingen beren waren? Had ik ze dan op? Ze kijken opzij naar de vlinders. Die blauwe is nu wolk. Poef. Maar er vliegen ook nog gele in een vorig leven rupsenvolk. Gevoelig als een vleugel, dus geworden wat het leek. Met van die schone zwarte toetsen voor een jazzy zonnesteek. De konijnen, los van tijd en ruimte, zwemmen door de lucht. Springen niet naar binnen, komen ook niet nooit meer terug. Verdwijnen in hun vier dimensies, stelen van de oppervlakken. Zoals het er nu voor staat met de wetenschap, zullen zij voor natuurkunde zakken. Vergapen zich op science fiction, domme vragen stellen over leven. Rennen, springen, vliegen, duiken, vallen maar heel even. Muziek uit hun oren door het dennenwoud geslingerd. De wol van wetenschap misbruikt, genaaid. Draadjes gespannen tussen de voeten van de krijgers. De bomen, de leeuwen, de panters, de tijgers. Bevroren sabeltanden door de boshaap gebruikt als reigers. Voor zijn snoepketting. Afgekeken van de mens, ook wel gewetensleiders. En ook hij spant zijn ketting tussen de voeten van het vrede. Vraagt zich af, hoe was ik toch ooit met alleen cymbalen tevreden? Hoe ik kletterend als Duracell konijntje durfde te leven. Kletterend als Duracell konijntje durfde te leven. En de mier, in veelvoud aanwezig in deze grond van mos en humus, zegt: wordt ook eens even tak in ons bos, in ons midden. Niet met naalden per se, jij hoeft die niet te fitten. Olijfbomen pitten, lekker dik en rond. Blijf maar lekker zitten. Pluk wat dadels uit de kippen.
Vraag je af in hemelsnaam waar de fuck we om bidden? Wetenschap, kunst, religie, liefde? Want waarheid hebt er niets van. Waarheid is wat je denkt. En wat je denkt moet je niet geloven. Want dat is wat je ziet. Toch? Nou. En wat hij zag... Wat hij zag die dag was een museum. Het was museumnacht. Het begon in het appartementje. Het begon allemaal op bed. We hadden LSD, DMT, maar kozen voor de heads. Museumnacht voelde kracht Amsterdam om op te vreten. We namen een tram uit 1910, clubs en kroeg al lang vergeten. We waren op zoek naar Van Eycks, Pollocks en Mondriaans. De nachtwacht, het melkmeisje, Faber's postmoderne waan. Maar we eindigden weer op bed. Dit keer in een museum. Schemerlicht, dure tickets voor dit nachtelijk colosseum. Keken over de rand, meters lager, zagen grote rendieren lopen. En de andere kant, met een muur afgedamd, drie gekooide parkieten, bek open. Omgeven door een korenveld met kraaien. Een op zijn rug liggende krab. De stoel van Paul Gauguin. Amandelbloesem. Oren van koren. En een slaapkamer in Arles. Wat wij op dit punt moesten denken van dit kunstwerk wisten we niet, maar vrij zeker waren wij van de paddo's en pakieten. En toen ik naar de keuken liep, keek ik in de groene ogen van een zwarte kat. Hij begon te jeuken, hij krabde mij de rat, zijn houding, zijn zit. Ik zweer het je gek, de kat van Van der Lek. Tapijtvluchten in de vormen van kies, heringachtige wormen, miauwde de kat, kruipend over de vloer. Het museum was een hoer. Oké, maar als heads voor je hoofd... als heads voor je hoofd de psychedelics niet zo slecht was... wist ik zeker dat de bewering van die zwarte kat niet echt was. Dat zijn woorden slechts een prent was. Representatie van een zwarte panter, zoals ik die wellicht in het bos zag. Alleen de fanten, niet de lanter. De tijd maar half verbeuzelend. Slechte imitatie. Het museum, ja, mocht een hoer zijn geweest... Het bezoek, imaginatie. Dus, voor iedereen die met me meevaart op deze verbeeldenis, die niet of nauwelijks op de waarheid gebaseerd kan zijn, tot slot, laat maar gaan. Ik raaskal, ik stuiter, ik ben een vlierenfluiter. Jij laat me. Ik schreeuw, ik fluister, doe zichtbaar dansjes in het duister en jij laat me. Ik schok als een ruiter de rapsodistische contraien. En jij laat me gaan, terwijl je stiekem bij me blijft. Ja, dat is de reden eigenlijk dat ik nooit de weg terug vind. Dus ik blijf het maar aan mezelf vragen. Dus dat is het. En als ik het aan iemand anders vraag, dan heb ik die persoon waarschijnlijk zelf verzonnen.